De 23-jarige coureur is tijdjekker aan Racing Team Nederland en wordt daar van augustus al de opvolger van Jan Lammers. Het World Endurance Championship is voor hem een volslijn nij avontuur. Het WEC-kampioenschap wordt een superseizoen genoemd. Dat speelt zich dit jaar en volgend jaar af. Dit jaar 5 wedstrijden, volgend jaar 3. Waaronder 2 keer de 24 uur race van Le Mans. Dus die ga ik volgend jaar doen, wat natuurlijk uniek is en super gaaf om in ieder geval een keer mee te hebben gemaakt in mijn carrière. Jonken Nick de Vries zit ook autocoureur Guido van der Garde en jildzitter Frits van Eert in het Nederlandse team. Jan Lammers is tierenwiers met zijn opvolger en denkt dat de Vries er echt voordeel uit halen kan. Ik denk dat het gewoon zijn hele status en kwaliteit als autocoureur nog verder omhoog haalt. Ik was een groot voorstander van hem en ik ben blij dat hij het geworden is. Toch pas later in het seizoen in te stappen, bast het programma van het World Endurance Championship net met de wedstrijden in de Formule 2. De Vries moet de racings van Racing Team Nederland liet wel in een oren auto rijden. Qua gevoel denk ik dat het redelijk dicht in de buurt komt wat ik gewend ben. Kijk, deze auto heeft enorm veel downforce en misschien qua performance, doordat hij wat zwaarder is, net iets minder snel dan een Formule 2 auto. Maar het komt heel erg dicht in de buurt, dus ik verwacht niet dat het heel iets anders gaat zijn. Wat is dan de maximumsnelheid van deze auto? Het gaat sneller dan een Formule 2 hoor. Ik denk dat je wel 345 kan halen.